De KNKB wil dat nog uit net ha. Ze hebben 3 wandmakkers met een licentie. Reindert Riemstra is de hofleverancier van de topkeertsers. Maar Terpstra wil maar zijn eigen wand keertsen. Dit seizoen had er nog net in het veld staan omdat de KNKB zijn wand net accepteert. Het scheelt er nou zo heeg op dat het voor de rechtbank uitvochten wordt. Beide partijen vinden dat spietig. De wijten naaien binnen de KNKB, want daar ben ik van overtuigd. We zijn met de sponsoring bezig. We willen weer positiviteit uitstralen. En dan krijg je dit, is daar weer eigenlijk een hele domper op. Ik vind het heel jammer. Hartstikke triest. En ja, dat is gewoon jammer dat we daar net tot een compromis of überhaupt eruit komen. En dat er dus dat je hier nog staan. Maar Biden bleef wel op haar standpunt staan. Benamen het boenvol net om een compromis dat door de rechter vaststeld was. Zijn vaststel gedoog dit seizoen Terpstra zijn wand. Op 1 januari verhoor het alles dogs. Dan giet de merk iepen. Geen sprake van, zei Faber. Wij wonen op 1 januari 2016 een naaistartmaatje. Nou, dat zijn we goed voor elkaar maatje. En dan ben er naaien gegaarden die kunnen dan hun gang gaan. En tot zo lang wil de KNKB graag deze situatie handhaven. Teleurstellend vindt Terpstra, maar net echt verrassend. Nou nee, dat wist ik uiteindelijk al. Omdat wij dat compromis al onboden hier nog volle jaren. Maar goed, zij houden zo vast aan de lijn die ze nou hebben. En wat ik daar jaar is alleen nog maar financiële belang en geen sportieve belang. En dat vind ik heel vervelend. En dus zal nou de rechter het uitmaatje matten. Intussen geen Cornelis Terpstra op de velden. En als de uitspraak negatief voor hem uitvalt, dan steen ik aan de zijkant. Ek voor de rest van het seizoen. De rechter docht zo gauw als mogelijk uitspraak.